Wat voel je? Wij horen hier niet. Ik ben Marijke, ik ben medium. Vannacht gaan ze een paranormaal onderzoek. Maar wat gebeurt er eigenlijk tijdens aan onderzoek? Is hier iemand aanwezig? We komen hier zoals altijd met respect voor jullie. De buikpijn die wij hier heel sterk voelen, dat komt van Eije Wijkstra. Die heeft meerdere zelfmoordpogingen gedaan. Onderbuik, zo, opengesneden. Alles kwam eruit gezet. En daarom voelen wij dus hier in onze buikstreek dat alles naar buiten wordt getrokken. Als wij hier weggaan, ga ik ook altijd voor de poort staan. Dan zeg ik, wat hier hoort, mag hier blijven, mag niet met ons mee. En hierbij sluit ik de poort. Eigenlijk is dit niet de goede cel om in te zitten, om het te ervaren. Jij weet wel wat ik bedoel. Oh, hallo. Wat voel je? Wij horen hier niet. Wij zijn vrouwen. En hier zaten eigenlijk alleen maar mannen. Naast mij staat iemand. Duidelijk. Een hele grote man. Wat is daar? Daar is het, hier is het warmer. Hier is volgens mij wel iets kouder. Ja. Ja. Hier staat een kind bij mij. Net achter mijn been. Kindje van ongeveer zo groot. Ik vermoed tussen de 6 en 7 jaar. Alweer? Jij trekt wel die kinderen aan, hè? Ik ben een kindlokker. In onze onderzoeken, wij gebruiken ook altijd humor, hoor. Dus daar moet je gewoon even doorheen prikken.